Ik vond het nog wel een crazy dag. Er was van de morgen eerst een protte bewolking, maar bij mij hier in Haanskam de zinnen er hield het meer en meer terug met brede opklarings. En dan, als je dan uit de wien bent, dan is het nog wel goed vol te houden, want je merkt gewoon de kracht van de zinnen. En de komende dagen staan toch wel in het teken van wie ze volg waar en betiden wie het waar. Morgen nog net. Joen en vannacht. Joen en vannacht nog brede opklarings. Staat er gewoon ik wil eens even wat bewolking. En een temperatuur om bij het zien op de Albegraden in de kustgebieden en op de eilanden. En zo'n 9 graden verder op de provincie. En de wind die zal matig en vrij krachtig wezen. Komt uit het noordwesten. In het kust- en maatgebied kan de wind zelfs krachtig worden. Dus een waarschuwing voor de watersport. Want bij vlagen kan de wind nog sterker wezen. Morgen Oedai. Een dag maar droeg waar. Oedai droeg waar. De zinnen er regelmatig bij letten bij wat meer bewolking. En de temperaturen zomaar bij de 16 en 17 graden in. Hard net oer, maar als de zinnen erbij is, ik had al eerder zijn, is het goed uit te houden. Op een sterke wind uit het noordwesten waait. Krachtig, misschien bij vlagen wel hut in het watergebied, een waarschuwing van de watersport. En dan terug naar de orendagen. Ja, en dan heb ik Rijnsteen op Toonsje, op Vreed, op Sneun. En de temperaturen die rennen wel een beetje op. Nou ja, op Toonsje zijn 15 of 16 graden. Op Vreed zijn 16 graden. Op Sneun zijn Santje of 18 graden. En op al deze dagen had de zin het zwier. En nog altijd ik die west-noordwestenwind. Maar ik denk dat we na Sneun staan gewoon toch die goede kant op gaan. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.